zijn net de blogger van taal. Bouw eerst woorden en dan een verhaal. Ja, wij doen dat met gemak. Oh, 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 oh. Want wij zijn hak en plak. Breng de woorden in stukjes en dan krijg je letters waarmee alles kan. Ja, wij doen dat met gemak. Oh, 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 oh. Want wij zijn hak en plak. Ieder woord dat je hoort is gemaakt van letters. Zet ze snel op hun plaats en lees wat er dan staat. Het lijkt wel net een spel. Knutselen met letters. Wie het speelt is echt verbaasd. Hoe makkelijk het gaat. Letters zijn net de blokken van taal. Bouw eerst woorden en dan een verhaal. Ja, wij doen dat met gemak. Oh, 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 oh. Want wij... Toch kaniers uit groep 1-2a. Vandaag gaan wij dus hakken en plakken. We hebben dus al eerder... dit gedaan en dan met het thema beroepen. Vandaag gaan we dat doen dus met thema lente. Nou, wat gaan wij dus als eerst hakken? Wat we als eerst gaan hakken is kip. Het woordje kip. K, e, kip. Drie klapjes. K, e, kip. De letter k hebben we natuurlijk al eerder gehad. E, p, het woordje kip. Heel goed. Het volgende woordje dat we gaan hakken is het woordje zon. De zon schijnt. Dus het woordje z, o, n. Zon. Drie klapjes. Z, o, n. Zon. Het woordje z. O. Zon. Heel goed. Het woordje zon. Het volgende woordje dat wij gaan klappen is het woordje lam. Het woordje lam. Dus een lammetje, hè? Een klein lammetje in de boerderij. Dus het woordje lam. L. A. Lam. Drie klapjes. L, a, m. Lam. L, a, m. Het woordje lam. Heel goed. Het volgende woordje dat wij gaan klappen is het woordje big. Het woordje big. B-I-G. Big. Het woordje big. B-I-G. Het woordje big. Dus drie klapjes. B-I-G. Big. Heel goed. En het laatste woordje dat wij gaan klappen is het woordje boom. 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 B-O-M. Boom. Ook drie klapjes. B-O-M. Boom. Dus. B-O-M. Boom. Heel goed. Nou, toppertjes van groep 1-2a. We hebben dus net 5 woorden gehakt en geplakt. Of zelfs 6 woorden zie ik. Heel goed. Wat je nu kan doen is zelf woorden bedenken. Die je zelf kan hakken of plakken. Misschien weet je andere woorden met het thema lente. Of je eigen naam. Dus je kan dat ook even proberen. Tot de volgende keer.